Dikke Tot zwijgt, terwijl de trein zich als een lange slang van licht pijlsnel door de nachtelijke duisternis boeit. Lange Tot trekt zich uit en geeuwt. Ook Dikke Tot moet gapen. Niet veel later vallen beiden in slaap en wordt de coupé gevuld met een luid gesnurk. De uren verstrijken. Plotseling wordt Dikke Tot wakker door een hevig geraas en kijkt verschrikt om zich heen. Hij ziet door het raampje dat de trein dwars door een wolk van lichtgevende kleuren rijdt. Rood, oranje, geel, groen, blauw, indigo en violet schuren fonkend langs de wanden en het dak van de trein. Lange Tot opent zijn oog en kijkt geamuseerd naar Dikke Tot. Ja, ben je bang? Roept hij boven het lawaai uit. Wat gebeurt er? Oh, niks bijzonders. We rijden door de regenboog. Nee, nog even en we zijn in de buitenwereld. Lange Tot is nog niet uitgesproken of de trein laat de wolk alweer achter zich. Het geraas sterft weg. Ze rijden nu door een sluier van nevelvladden die sierlijk dansen in het prille ochtendlicht. Het eindstation, zegt Lange Tot. Dikke Tot kijkt nieuwsgierig naar buiten. Ik zie geen station. Ja, nog niet, het wordt gevormd. Gevormd? Lange Tot knikt. Ja, de trein komt hier 2 keer in de 5 jaar, hè? Hij rijdt van hier naar Totsmania en terug. Daarvoor heb je geen permanent station nodig, dat zou verspilling zijn. Terwijl hij dit zegt, vloeien de nevelvladden samen en vormen een grote, dichte mistbank die ziender ogen transformeert tot het station met 1 lang perron. De trein stopt. Station Buitenwereld, roept de conducteur via de intercom. U wordt verzocht hier allen uit te stappen. Lange Tot staat op en Dikke Tot volgt hem. Even later lopen zij over het mistige perron dat inmiddels is volgestroomd met totten. Iedereen haast zich naar een balie waar koffers worden uitgereikt, gevuld met werkkleren, ondergoed, pyjama's, handdoeken, tandenborstels, tandpasta en mondvoorraad voor een dag. Lange Tot geeft Dikke Tot een hand. Hier scheiden onze wegen. Ik wens je een goede werkperiode. Over 5 jaar zien we elkaar terug. Dikke Tot voelt zich plotseling heel alleen. Waar moet hij naartoe? Hij zet zijn koffer neer en gaat erop zitten. En opeens ziet hij een poort van licht opdoemen aan het einde van het perron. Zonder verder na te denken staat hij op en loopt er naartoe. Hij heeft nauwelijks in de gaten dat het perron nu helemaal leeg is. Alle totten zijn spoorloos verdwenen. De poort bestaat uit 2 reusachtige, lichtgevende handen die elkaar met de toppen van hun vingers raken. Bij de poort aangekomen wordt hij tegengehouden door een reusachtige, kleverige suikerspin met een slangenkop. Waar ga jij naartoe? Vraagt het wezen sissend. Naar mijn werk, antwoordt Dikke Tot kordaat. Want hij is niet bang voor spinnen. Zeker niet voor een suikerspin. Van werken word je moe, zegt de spin. Heel moe. Werken is voor de domme. Een tot moet werken, bij Dikke Tot daartoe. Nog praatjes ook. Je kunt beter met mij meegaan. Dan mag je elke dag uitslapen, zolang als je wilt. En daarna kun je je buik volproppen met lekkers. Zo te zien als je wel wat. En zeg nu zelf, waarom zou je uitsloven voor anderen? Er wordt in de wereld al genoeg gewerkt. Laat me er langs, beveelt Dikke Tot toch kwaadaardig. Maar de spin laat zich niet zomaar uit het veld staan. Wil je niet eens een likje van mijn suiker? Ik smaak heel lekker. Heel lekker zoet. Je hebt vast trek na zo'n lange reis. Geërgerd geeft Dikke Tot het beest een duw. Hij blijft kleven aan de wollige suiker. De spin grinnikt van... Zo makkelijk kom je niet vanaf, mannetje. Eerst een likje nemen. Nee, laat me los, schreeuwde Dikke Tot. Hij probeert zich los te rukken, maar hoe harder hij trekt, hoe meer hij verstrikt raakt in de roze suikermassa. Likken, zuster Spin, likken zul je. Dikke Tot houdt zijn mond stijf dicht. Hij stikt bijna. De spin trekt de suikerdraden steeds strakker om zijn lijf. Dikke Tot kan zich niet meer bewegen. Zijn voeten dreigen al te versuikeren. Er moet iets gebeuren. Plotseling hoort hij een stem in zijn hoofd die zegt: gebruik je kracht. Dikke Tot haalt diep adem door zijn neus. Hij pompt zich op tot hij bijna barst en helemaal paars aanloopt. Ik ben sterk, denkt hij wanhopig. Ik moet sterk zijn. Ik ben nog veel te jong om te sterven. Op dat moment voelt hij een ongekende kracht in zijn armen en benen stromen. Hij balt zijn vuisten, maait en schopt wild om zich heen tot de draden scheuren. Met kracht werpt hij de spin zo van zich af dat zij met haar slangenkop tegen de grond knalt. De spin gilt van de pijn en vlucht zo snel als haar acht poten haar kunnen dragen weg. Hijgend kijkt Dikke Tot haar na en veegt het zweet van zijn voorhoofd. Dan trekt hij de achtergebleven suikerdraden van zijn lijf. En tot zijn verbazing laten ze nu heel makkelijk los. Ze kleven nauwelijks meer. Dikke Tot trekt zijn kleren recht en loopt onder de poorten door. Van het een op het andere moment belandt hij op een zonovergoten grasveld naast een smalle weg die zich langs de rand van een groot donker bos slingert. Als hij omkijkt, is de poort verdwenen. Een vlak landschap met groenige, sappige weilanden strekt zich uit tot aan de verre horizon.